Hoe gaat het met jou? Nou, laat wel goed eigenlijk. Ik moet zeggen, ik vond het de eerste 2 weken vond ik het moeilijker dan de laatste week. Ik ben al 3 weken zonder sigaretten. En de momenten waarop ik inderdaad wanhopig om me heen kijk en overal is het te gluren, waar is mijn check die er niet meer is, die worden wat minder. Van 1 pakje check in 2 dagen naar hielendal niet meer. Het klinkt pittig, maar hij is, nevens eigen sissen, maar 3 jongens aankwam en had net vaker meer zin hoorn. De eind van oktober komt er aan. De uitdaging is dus haast helle. Aas maar even een pakje keepje. Nee, is echt niet de bedoeling dat nou, en ik krijg thuis ook op mijn sodemieter, want ik heb afgesproken, als ik ooit een keer meedoe aan zo'n actie, dan is het niet voor 3 weken, dan stop ik er ook echt mee. Als oktober een groot succes was had voor alle deelnemers is nog net bekend. Maar de sigarettenverkeerders maakt je haar geen zorgen. Op zich heb ik er niet heel veel van gemerkt. En mijn collega's volgens mij ook niet. Dus net minder sigaretten verkocht. Nee, niet dat ik zou weten, nee. Intussen krijgt Eckhart het woffere kiezen. Rokers uit de kroeg steken zo'n vorige week een sigaret op naast de werkkamer van de wethouder. Mijn staatssecretaris Van Rijn heeft nu ook gezegd, er mag ook in de kleine cafés mag niet meer gerookt worden. Dus ook in het Oranje Bierhuis mag niet meer gerookt worden. En meestal zo rond 1 uur of half 5, 5 uur, dan staan hier alweer een hele partij rokers. En dan zwaaien ze vriendelijk naar mij en ze houden dit check omhoog van weer ook eentje. Ik leer daarmee leven en ik denk dan, ach, zielig dat jullie daarmee doorgaan. Ik ben gestopt. Oh.